Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het gerecht in Eerste Aanleg heeft gisteren een onvoorwaardelijke werkstraf van 40 uur opgelegd aan de geschorste woordvoerder van het Openbaar Ministerie, Norman Servos. Indien Servos deze straf niet naar behoren uitvoert, kan hij 20 dagen in de gevangenis opgesloten worden. Volgens de rechter is bewezen dat Servos een valse aangifte heeft gedaan door willens en wetens in strijd met de waarheid bij de politie aangifte te doen dat zijn Facebook-account was gehackt. De rechter neemt het hem zeer kwalijk omdat Servos op dat moment werkzaam was als woordvoerder van het Openbaar Ministerie. Hij heeft 2 weken de tijd om te beslissen of hij in hoger beroep gaat. De politie is gisteren verder gegaan met het onderzoek naar de moord in Wetel. Afgelopen zondag kwamen er 2 mannen om het leven door kogels. Er zijn 2 auto's in beslag genomen, er zijn verschillende kogelhulsen en er zijn veel getuigen, waaronder een agent in Burger. Ook is er 1 verdachte die momenteel wordt behandeld in het ziekenhuis. Hij zou betrokken zijn bij de moord. De politie gaat de komende dagen nog verder met het onderzoek. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren verschillende onvoorwaardelijke werkstraffen geëist tegen een groep mensen die zich heeft bezighouden met het vervalsen en verkopen van valse rijbewijzen. Het gaat om een groep ambtenaren en iemand die eten verkocht bij het rijbewijskantoor. Volgens de verklaringen zouden maandelijks minstens 25.000 gulden worden verdiend met het verkopen van de rijbewijzen en zouden meerdere mensen daarvan hebben geprofiteerd. De rechter moet nog uitspraak doen in de zaak. Na bijna een maand is de screening van de beoogde nieuwe minister van Economische Ontwikkeling, Naissa Schoop-Isenia, nog niet afgerond. Leider van de MAN en tevens minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Hensley Koeiman, zei gisteren te hopen dat de screening van de nieuwe minister voor het eind van de week is afgerond. Steven Martina trad op 21 februari af als minister van Economische Ontwikkeling. Sinds die tijd combineert Gerrit Gijsberta de ministerposten van Financiën en Economische Ontwikkeling, maar volgens Koeiman zijn dat 2 hele zware posten. Hij hoopt snel een opvolger voor de post van Economische Ontwikkeling te kunnen presenteren. Nadat de Venezolaanse president Nicolás Maduro 2 maanden geleden de grenzen tussen Venezuela en Curaçao heeft gesloten, is de aanvoer van groente en fruit uit Venezuela weer weggevallen. Daarom heeft de regering lokale verkopers ruimte geboden om hun producten te verkopen aan de Chacaprileskade. Gisteren werden de eerste 15 verkooppunten geopend en het was redelijk druk met kopers. De Arubaanse minister-president Evelyn Wever-Kroes wil 230 miljoen gulden lenen van Nederland tegen dezelfde gunstige voorwaarden die Curaçao en Sint Maarten in 2010 hebben gekregen. Dat liet Wever-Kroes weten tijdens een bezoek van de Nederlandse minister van Binnenlandse Zaken Kasia Olengreng en de Nederlandse staatssecretaris Raymond Knops. Nederland heeft tot nu toe altijd voorwaarden gesteld aan een lening voor Aruba, waaronder sluitende begroting en beter financieel toezicht. Op dit moment is niet duidelijk of Nederland nu de lening daadwerkelijk wil geven. Een belangrijke wedstrijd vanavond voor Jong Holland in het CONCACAF Caribbean Club Shield toernooi. Ze moeten spelen tegen een team uit de Cayman Islands en alleen bij winst zijn ze er zeker van dat ze doorgaan naar de kwartfinales. Zoals bekend wordt tot en met 15 april dit toernooi gespeeld. Op 15 april is de finale en Curaçao heeft tot nu toe 2 keer 0-0 gespeeld. Dus winst is belangrijk vanavond. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.